Het is ontzettend belangrijk om die jonge talenten en die mensen toch op de juiste manier te feliciteren. Om te laten zien dat het toch heel goed is wat ze doen. Zeker de leestalenten, die moet je stimuleren. Want taal is wel het bindmiddel in onze maatschappij. En als we dit op deze manier kunnen blijven doen, ook in coronatijd, maar dan op een coronaproefmethode, laten we ook zien dat we taal belangrijk blijven vinden. En of dat nou Nederlands is of onze streektaal, ons dialect. Het is en blijft belangrijk en het blijft het bindmiddel in de maatschappij waarmee we verder komen. Wat zou je nog willen zeggen tegen alle mensen die nou thuis denken, oh ja, ik wil ook meedoen aan die wedstrijd? Ja, vooral doen. Maar voor de ouders, het begint met het voorlezen aan je eigen kinderen. Ja. Voor de grootouders, lees de kleinkinderen voor als je oppast. Dat is belangrijk. En voor de kinderen, onthoud, lezen is zo ontzettend belangrijk. En ook heel leuk toch eigenlijk? Ja, het is ontzettend leuk. Het geeft een extra dimensie aan je leven. En dat is zo ontzettend mooi en zo ontzettend belangrijk voor je ontwikkeling. Het is niet alleen plezier, maar ook nog goed. Dus blijf dat doen vooral. Absoluut. Leest u zelf ook voor? Heeft u kinderen? Ik heb kinderen en ik lees inderdaad zelf voor. En ik lees de kinderen nog altijd voor. Iedere dag? Afwisselen met mijn vrouw doen we dat inderdaad iedere dag, ja. Want ja, gedeputeerde zit natuurlijk heel vaak in de auto en is heel vaak onderweg. Heeft u daar toch dan tijd voor? Ja, daar maak ik tijd voor. Ik heb met mijn zoon afgesproken dat ik iedere avond, voordat ik in ieder geval naar bed ga, altijd even bij hem langs ben geweest. En als ik de kans krijg, lees ik hem inderdaad voor. En welk boek is zijn favoriet? Ja, dat is misschien wel een hele zware kost voor een kind, maar dat is een speciale versie van de kinderversie. Dat is Rijntje de Vos, oftewel Van den Vos Reinaarde. Ja. Daar de jongere versie van, de kindversie van. Ontzettend mooi verhaal en hij vindt het en blijft het fantastisch vinden. Hoe kun je dat vanuit een biep stimuleren? Ja, wij proberen dat op heel veel verschillende manieren. We proberen dat via de scholen te doen. Wij zitten echt op alle scholen in Venlo zijn we aanwezig met collectie, met leesconsulenten die dat stimuleren. Dus de kinderen in Venlo hebben allemaal toegang tot boeken. Dus ze zijn niet afhankelijk van ouders. Ouders spelen daarnaast natuurlijk wel een hele belangrijke rol. Dus we zien ook wel graag dat de ouders ook met hun kind naar de bibliotheek toe komen. Maar er zijn dus allerlei plekken in Venlo waar toegang is tot boeken. En toegang tot een verhaal is natuurlijk het eerste. En dan hopen we dat we met elkaar, door het enthousiasme van ons en van mijn medewerkers, van de scholen, leerkrachten, dat we dat plezier van lezen kunnen overbrengen. Dat iemand gegrepen wordt. Ja. En als je gegrepen wordt, ja, dan ben je verkocht. Dan ben je verkocht. Ja. Wat wilt u nog zeggen tegen alle mensen die nou thuis kijken en denken, oh ja, lezen dat is toch te gek en die voorleeswedstrijd? Ja, nou pak gewoon weer eens een boek. Ga zelf lezen, lees een keer iemand anders voor, doe eens gek. Ja. En draag het uit. We hebben gewoon als bibliotheek ambassadeurs nodig die dat dan ook weer uitdragen. En dan kun je met elkaar wel een hele mooie leescultuur in de stad ontwikkelen. Fijn, dankjewel. Ja, alsjeblieft.